Ja, mijn Pietje van Gerrit. Nou, Pietje, goeiemiddag, Mariana, Omroep Friesland. Nou, Frank, wie is er dan? Ja, zij is al ongeveer een uur toe aan. Als je denkt, haken ben een beetje waarschijnlijk. Ik ben er echt wel eens even uit. Ja. Als je denkt, ik ben ook even thuis, hè? Nou, wat gezellig. Nee, is goed met die? Alles goed met mij, en met die? Mooi, ja, nee, poor best van. Ik zeg, ja, die maakt een beetje mediteert, mij die aan. Hè? Maar een beetje, dat maakt een beetje op denken. Weet je wel, ik wil wel eens wat in de aarde heen. Maar ik ben er voor aardig modern bezig. Ja, maar Gerrit, denk je. Maar wie door is best. We waren een beetje met je. Wie ben er net zijn thuis die aan, maar ik weet toch eens best. Ja, doe ze dat wel in thuis wel, best ik nog zo'n jong ding, maar ja, ik net meer ben en Gert ik net meer. Dat meent er soms als je Gert, hier zei we kent net bifiets, ik Pietje, en ik zei we kent niet bifiets, je meent het soms al, en gaat zijn nee, maar er een telefoon, weet je wel. Nou, dan is er soms ook vreemd aan de gang, vreemde geloven komen eruit. Komt dus Sjoukje hier van de week die armen op ben. Ik zei, ze zei, je maakt maar eens een beetje moderner aan de boze had dat we daar bij bankbehoren over de telefoon door. Ik zei, dat gebeurt net. Sjoukje zei mem dat door ze alle jaar, hij had zo'n ding, en je kan wel daar een online bankieren. Nou, ik zal even eens wat mem op Aline door dat is wasje, nee? Maar ja, je praat met haar. Je zei, hij kan dan gewoon een tikkie sturen. Ik zei, hij maakt het dus weg, dus ik heb een tikkie verkeerd. Nee, ik wil het spul net. Ik dan nu Sjoukje, ik zei, dat ook net. Nee, men snapt het net. Nee, nog zo, dan snap ik het maar net. Men had een goeie beurs en daar zitten de centen in. En dan kwam verder geen in en niks aan alleen. En Gerrit, ik heb met het moderne geraden. Ik wou net lezen. Nee, hoor op. Oh ja, dan alleen. Nou, ik zei, dan is bij mijn paard, nou dat ik zei, maar een paard schort hollen dus Sjoukje en je ze eruit. Dan probeert ze het later wel weer, want dit tros zetten. Dus krijg Gerrit, hè? Al die betrokken in. Nee, maar je schot al je ze eruit. Van de week kwam die helemaal aan stuur. Lidse Pia, hier ze bij nou lidse, ja, die is echt net meer lidse. Pia is een Pietje en hem neemt. Pia, nou ja, klaar. Maar dat is de tijd. Ik ben de tijd. Nou, zei ze, oh mem, ik ga samen met Pia, ik ga een podcast opnemen. Nou, ik zal even wat geweldig. Maar hoe lang moet dat in de oven? Of moet het op gas en hoe lang moet het op gas? Je weet het, dat kan je net. Gerrit Ropel uit de kamer, had het kleren zo lekker het eerste stukje had. Nee, maar het werkt wel heel goed over, wat toch niet door een filmpje of zo, wat leuk. Ik weet het, nou, podcast, ja, je denkt het maar in de oven net. Hier door overschotel of zo, weet ik veel. Nee, ik het wel verkeerd, peutel in de wiezen eruit. Nou, ik zei je maar direct met mij. Nee, jongen, en van alles maar bestellen aan de lijn. Nee, aan de lijn, nee, ik weet het net. Alle jaren aan de lijn. Nou, ik zei, ken je de waskapel in? Ik vind het wel goed. Mijn kleintje heb je gegeven, die hoeft net aan de lijn naar te keepje. Nee, nu het verkeerd ben. Van de week ik het echt zo mooi die jammer. Maar dan ik mijn dij even net. Hast dat eigenlijk wel eens? Was ik raar van. En was er nog eens even net lekker in je vel. Maar ik wie woon en nu het verkeerd best. Ik heb een mooi staaltje gekocht. En ik die het dus even nog en ik stief voor de spiegel. En het zinnige me net eerlijk. Hij veelst die net lekker die aan. Maar dan. Ik zei, hey jakkers. Ik ben dik. En ik ben oud. En ik ben lelijk. Nou, dan zet me Gerrit een mompel in achter zijn krantje. Ik zei, juist me wel Gerrit. Ik zei, ik ben dik en ik ben oud en ik ben lelijk. Ik zei, jou doe me nog eens een keer een complimentje. Nou, dan komt er achter de krant bij met zijn sneugere hultje. Nou, hij zei, Gerrit, Pietje, ik maak die taai aan. Die eigen ben ik goed. Nou, dan zoest hem ik smoren, hè? Zullen dan maak me correct even te zien horen. Nee, dat maakt me een harde, ja. Maar ja, dat is nou jouw man. Hé? Ja. Nee, dat kan Gerrit net zeggen. Nee, maar dan kan ik in onderhand nou, ja? Dat ken ik. Ja, nee, dat snap ik. Jongen. Wat moet je leer van elkaar, hè? Nou, het zal maar een week om zijn. Het zal maar weer een week om. Het is net een leeuw en het giet saahut. En er ben ik altijd wel weer dingen die dan voorbij komen. Hé, jongen, ja, er is uit wel wat. Kijk, maar een dagboek aan. Nou, dat vind ik een Sjoukje dan. Men moet net een dagboek. Ja, dat zeg ik zelf wel. Je mag al mensen van alles vertellen. Ik stel het zelf. Ik schreeuw alles op. Nou, vind ik. Gewoon lekker opschreeuwen. En dan kun je dit nog eens weer omlezen. Nou, correct. Zij is het. Hey, zullen we na je week weer even bellen, Pietje? Dat ik gezellig ben, ja. Het is gezellig om even... Ja, zullen schreeuw ik wat dingen op. Ja. Ik maar Gerrit beleefd ha. En dan komt vers bij wat, want het is wel staan. Nou ja, daar ga ik me verder doorheen, maar klaar. Komt klaar. Dank u wel, Pietje. En de groetjes aan Gerrit weer, hè? Ik zal groetjes aan Gerrit doen, want ik ga hem al raar in de streng. Nou, nee, net in de streng, maar dat wist ik wel. Gewoon lekker zeggen dat ik hem in bedwang ga. Een beetje onder de tomme horen. Nou, krijg zo. Goed zo. Dank u wel en ontdek een week. Dat nee, week alleen. Doei.